Mag ik even de aandacht? Ja, Grietje, stil. Natuurlijk. Iedereen, van harte welkom. We hebben drie koks, Leen en Marcel en Servaas. Beste mensen, we hebben twee soepen, een mosterdsoep en een minestrone. Er is dadelijk heerlijk gebraden vlees met op verzoek gebakken aardappels, sla en boontjes, spekbonen. En ik smaak het van deze. Oké. De bedoeling van vanavond is dat we jullie laten weten wat wij het komende jaar gaan organiseren. Wat gaan we doen? We hebben een quiz, maar we maken ook gelijk kennis met de mensen die in de commissie zitten om het 975-jarige jubileum te organiseren. Op 20 december, de datum is al bekend, hebben we een kerstinstuif in de kerk hier. In welke eeuw is de kerk gebouwd? Ik weet het nog niet. Ik ben het hier helemaal zat in dat spul hier. Maar dat is meteen ook even de volgende vraag. Manke Map. Wie speelde Manke Map afgelopen jaar in Villa Appart? Moeilijke vraag. Word ik extra veel betaald? Allemaal betaald bij. Organiseren. Je bent wel iets te vroeg, want dat is dus volgend jaar oktober. En deze precies. Bij de kindermiddag is traditioneel natuurlijk het uitdelen van de prijs voor de hoogste zonnebloem. Maar dat is nog één eerste niet. Er is nog een derde. Kijk, ik dacht ja.